duellerend met Dee Samuel. Die zijn debuut dus maakt in de Eredivisie. 22 jaar jong. En zijn eerste actie is een overtreding tegen Jan Redmeijer. Vrije trap Veendam. 2 minuten gespeeld. Die vrije trap komt van Steenke. Redmeijer is lang, raakt die bal ook. En de kopstoot van Boy Nijg. Vanenburg. Overtreding Mulder. Veendam, 1 man voorin. Redmeijer. En verder een zeer georganiseerde verdediging. En Koeman van afstand. Mooi schot en een mooie goal ook. 0-1. Een groot gat in de muur voor Sape Hoekstra. Het schot van Ronald Koeman. Buitenkant rechts met effect. PSV vroeg aan de leiding. Gullit. Valken. Samuel. Vanenburg. Gullit. Kans op 0-2. Mooie beweging van Gullit. En daar is de tweede treffer al. Binnen 5 minuten beslist PSV waarschijnlijk hier de wedstrijd al in zijn voordeel. Aan de basis Gerald Vanenburg met een goede beweging. Maar het is ook heel eenvoudig voor Gullit om te scoren. Want er wordt kinderlijk eenvoudig verdedigd. Coach. En Van der Gijp is weg. Sape Hoekstra komt er ver uit. En van Tomt een derde doelpunt. Gullit. Koeman. PSV is gretig. Kijk maar eens naar Koeman. Die zomaar Pieter Huistra aftroeft. Vanenburg. Een hoog standje met Van der Gijp. En weer wordt er heel slecht uitverdedigd door De Haan. De Haan. Maar Samuel is veel sneller dan Redmeijer. Maar neemt wat al te veel risico's. Steenge. Harris Huizing staat voor. Oh, dat was de mogelijkheid. Veldmaten. Goeie stop van Van Breukelen. Vrije trap voor PSV, omdat Nijg Vanenburg tegenhielde en verschoorde bal speelde. Er valt wel iets te zeggen voor die beslissing van Van der Laar. Het had eens te meer te maken met de coördinatiestoornis bij Veendam, terwijl Koeman hier de paal raakt. De spelers begrijpen kennelijk nog niet dat in de Eredivisie een hoger tempo wordt gehanteerd en elke fout wordt afgestraft. Koeman kan rustig kijken en een aanspeelpunt uitzoeken. Moeiteloos spelen de PSV'ers elkaar de bal toe zonder dat er eigenlijk iemand ook eens een keer agressief wordt aangevallen. En Koeman hier makkelijk kan schieten terwijl er 2 verdedigers nog in zijn buurt zijn. Steenge. Als er bij Veendam iets gebeurt, staat hij meest aan de basis. Nu Boy Nijg in kansrijke positie. Het was randbuitenspel van Breukelen. Dit soort kansen, als hij ze krijgt zoals Nijg, dan moet je ze eigenlijk maken ook. Veldmaten. Mulder. Redmeijer wil die bal. Maar Koot is een hardnekkige verdediger. Mulder gooit. Huistra. Hoekschop. Het waren toch kennelijk de zenuwen. De eerste thuiswedstrijd in de Eredivisie. Maar er begint nu wat leven in de brouwerij te komen. Veldmaten bovenop zijn hoofd in plaats van op het voorhoofd. De ruimte was er.
Vanenburg. Vlak voor rust. Koeman. Van der Gijp kan zomaar doorgaan. En dit is het derde doelpunt van PSV. De eerste 5 minuten en vlak voor rust. René van der Gijp. 3-0. Ja, wat moet je nog zeggen? Het is beslist natuurlijk. Gullit, nu hij weer van achteruit, wisselt regelmatig van positie met Koeman, Torissen en Gullit nu weer op het middenveld. Vanenburg. Zo komt hij bij PSV kennelijk toch het best tot zijn recht. Speelt hij zelf ook het liefst. Niet in de spits, wat oorspronkelijk de bedoeling was. Daar moet de leiding van PSV nog een andere oplossing voor zoeken. Valken. Gullit, nu weer voorin. En zo is hij heel moeilijk af te stoppen. Heinze. Valken. Gullit. En Torissen. Kan aannemen in het strafschopgebied. Draaien. En bijna de vierde treffer scoren. Het scheelt heel weinig. Knappe actie trouwens. Van deze halfhard Torissen. Guus Hiddink, de trainer van PSV. Schoort. Veldmaten. En kwijt is men de bal alweer bij Veendam. PSV, dat nog niet de helft laat zien wat het kan, is superieur op alle fronten. Verschoor. Het enige waar Veendam kennelijk op uit is, is om het verlies zo beperkt mogelijk te houden. Mulder. Hoekstra met een verre uittrap. De storm mee die hier over de lange leegte waait. En Redmeijer met Samuel, maar de Canadees is sneller. Koeman. Vanenburg. Gullit op snelheid. Hoekstra, attent gekiept. Gullit ook niet echt doorgegaan, hoeft ook niet bij deze stand. Verschoor. Huizing. Duwtje in de rug van Samuel. Vrije trap Veendam. Een kwartier nog. En wil het publiek nog iets meekrijgen, dan zal er nu toch nog iets moeten gebeuren. Redmeijer misschien, omdat Samuel die bal niet echt goed wegwerkt. Maar Gerard zit ertussen en Van Breukelen is er ook. Iemand wint zich in elk geval nog op vanavond, dat is scheidsrechter Van der Laar. Om een overtreding van Wiebing tegen Torissen. Gerets. Vanenburg. Gullit. Eigenlijk hebben we in de tweede helft helemaal niks meer gezien. Misschien nu toch nog. Nee, Koeman niet. Hoekstra wel. Veldmaten. 5 minuten nog. De opkomende Mulder. Redmeijer is lang. Van Breukelen. Steengedam misschien. Nee hoor. De beste speler van Veendam. Ook hem is het niet gegund. En zo blijft het heel eenvoudig. 3-0 winst voor de landskampioen. Hier in Veendam.